welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ben ik weer terug met een vegan make-up video deel 2. Ik heb al een deel 1 gemaakt en ik had toen ook gevraagd of jullie een deel 2 van zo'n video willen zien. En jullie zeiden ja, dus vandaag een deel 2 met allemaal make-up producten die allemaal vegan zijn. Er zijn een heleboel mensen vegan, de meeste zijn gewoon echt vegan qua eten. Maar er zijn er ook een heleboel die echt alles vegan willen, dus inclusief make-up en al die dingen. Ik zelf ben niet vegan, ik hou iets te veel van vlees. Maar ik vind het toch wel gewoon leuk om zo een video te maken. Want dan weet je ook een beetje welke merken vegan zijn. Welke producten vegan zijn. En ook cruelty free. Sommige make-up merken zijn volledig vegan en cruelty free. Sommige zijn cruelty free maar niet vegan. En sommige hebben gewoon een aantal make-up producten die vegan zijn. Maar zijn niet volledig vegan. Dus dat zijn een beetje de verschillen. Dus vandaag ga ik weer een leuke make-up look maken. Met weer andere merken. Andere make-up producten die ook allemaal vegan zijn. Dus vind je het nu al leuk? Vergeet niet helemaal gratis te liken en te abonneren. En dan gaan we snel beginnen met de video. Ik ga vandaag weer een beetje voor een artistieke, heftige ooglook. Dus ik ga vandaag weer beginnen met de ogen. Ik ga een paletje gebruiken van Queen Tarzi. Dit is hun Royal Palette. Kijk hoe prachtig deze kleuren zijn. Het zijn over het algemeen best wel heftige, kleurrijke kleuren. Alleen je kunt er ook wel gewoon een everyday look mee maken door de bruine kleuren te gebruiken en zo. Queen Tarzi is een Nederlands merk. Hun staan vooral bekend om hun wimpers. Ik denk dat bijna iedereen hun wel kent. En zij zijn compleet vegan en cruelty free. Dus dat is top. Dus ik ga dit paletje vandaag gebruiken voor de look. Mijn ogen zijn al gepruimd zoals je kunt zien. Dus we gaan gelijk beginnen met de ooglook. En ik begin met de donkerroze matte kleur hier beneden. Die heet Kelly. En die druk ik in mijn arcadeboog. Ik ga vandaag voor een cut crease. Oké, die kleur heb ik er nou helemaal zo ingedrukt om het echt heel heftig te maken. En dan met wat nog op de kwast zit een beetje, ga ik het gewoon lichtjes uitblenden. Ik ga dus niet uitblenden met een andere kleur, maar gewoon nog steeds die kleur. Nu ga ik met concealer een hele cut crease maken. Dan pak ik de prachtige beetje geel-gouden glanzende kleur hier, die heet Rania. En dan pak ik dit hele kleine mini-kwastje, die maak ik nat. En dan ga ik die kleur gebruiken als een soort van glitter eyeliner. En dan maak ik zo een gouden lijn over de hele cut crease lijn. Rand. Nu pak ik weer de donkerroze kleur Kelly. En dat is dus de kleur die ik ook net hier heb gebruikt. En nu ga ik die aanbrengen hier in de binnenste ooghoek. Maar ik breng het echt maar tot hier. En dan wil ik het rond gaan maken. Ik ga echt een hele aparte look maken, jongens. En nu pak ik weer een beetje concealer. En dan maak ik het zo rond aan het einde. Nu ga ik in met de zwarte matte kleur, die heet Kate. En de zwarte kleur breng ik een beetje ernaast aan. En dan daarnaast breng ik weer die roze kleur aan, Kelly. En nu maak ik de rand van de cirkel ook goud. Oké, en dan nou pak ik een make-up wipe en dan trek ik het zo hier mooi strak omhoog. Ik vind de look echt leuk. Ik heb nog nooit zoiets gemaakt. Oh my god, het was ook niet echt heel makkelijk. Ik ga nou dit ook doen met andere ogen. Kom ik zo bij jullie terug. Oké, de ogen zijn beide klaar. Echt een hele leuke aparte look. Ze zijn niet identiek aan elkaar, maar dat lukt echt bijna nooit. Ik heb nog nooit zo'n rond dingetje hier zo gecreëerd. Dus ik vond het wel leuk om te doen. Dit is echt zo'n heftige Instagram look. Nou ga ik verder met mascara. Voor mascara gebruik ik mijn kleine variant van de NYX On The Rise mascara. Die had ik gratis gehad in een pakketje van de Douglas. NYX is welkom. Compleet cruelty free, niet compleet vegan, maar deze mascara is wel vegan. Als nep wimpers gebruik ik mijn Babydoll wimpers van de Primark in de stijl 747. Deze wimpers zijn cruelty free en vegan. Babydoll Cosmetics is wel compleet cruelty free, niet compleet vegan. Dus deze ga ik even opdoen en dan gaan we beginnen aan het gezicht. We gaan beginnen aan het gezicht. Ik ga mijn gezicht primen. Ik gebruik hiervoor mijn Milani Rose Primer. Echt deze verpakking, jongens. Deze primer is zo erg fijn, dus deze ga ik aanbrengen. Milani is compleet cruelty free, niet compleet vegan. Deze primer is wel vegan. By the way, die NYX mascara van net. Ik had die nog nooit gebruikt en hij is echt fijn. Hij doet me echt denken aan de Too Faced Better Than Sex mascara. Maar dan een stukje goedkoper. I like it. Echt een goede mascara. Als foundation gebruik ik mijn Lottie London Selfie Ready Foundation. Ik gebruik de kleur Soft Sand. Dit is echt een mooie matte foundation. Lottie London is compleet cruelty free, maar ook weer niet compleet vegan. Maar deze foundation wel.
Ik heb by the way een complete video gemaakt waarin ik Lottie London make-up test. Dus als je die wilt zien, ga dan straks, als je deze video hebt afgekeken, die video kijken. Als concealer gebruik ik mijn Tarte Shape Tape Concealer, de beste concealer ever. Ik heb de kleur Light Medium Scent. Tarte is volledig cruelty free, niet volledig vegan, maar deze concealer is wel vegan. Bijna geen enkel make-up brand is echt volledig vegan. Je hebt wel echt een heleboel die volledig cruelty free zijn. Maar vegan laat toch nog wel een beetje op zich wachten, al hebben wel heel veel brands best wel veel make-up producten die wel vegan zijn. Als losse poeder gebruik ik mijn Jeffree Star losse poeder in de kleur beige. Jeffree Star Cosmetics is volledig cruelty free en ook volledig vegan. Dit is echt wel een fijne poeder. De geur is wel echt heftig. Om te poedercontouren gebruik ik mijn Kat Von D Beauty Shade & Light paletje. Dit is de kleine versie van het grote paletje en ik heb de kleur Deep. En hiermee doe ik altijd contouren met de Honest Kleur Obvious. KVD Vegan Beauty is compleet cruelty free en vegan. Ze heette ook nou Vegan Beauty. Vroeger was Kat Von D de eigenaar hiervan, vandaar dat hier nog haar naam staat. Maar zij is nou weg, dus de naam is veranderd in KVD Vegan Beauty. Dus volledig cruelty free en volledig vegan. Om het hieronder nog een beetje te verlichten en voor wat meer dekking gebruik ik mijn Essence Brighten Up Pressed Poeder. Essence is ook weer compleet cruelty free, niet compleet vegan. Dit product is wel vegan. Ik denk ook dat heel veel merken niet vegan zijn, maar wel veel vegan producten hebben. Omdat ze misschien ooit zijn begonnen met gewoon niet vegan en zo. En nou willen ze het een beetje bij beetje gaan veranderen in vegan door steeds meer vegan producten te maken. Maar omdat ze dus al een heleboel producten hebben die niet vegan zijn en ze die nog wel gewoon willen verkopen, mogen ze zich dus niet volledig vegan noemen. Dus of ze moeten die producten weghalen of ja, ze mogen zich gewoon geen vegan noemen. Dus ik denk ook dat dat een beetje de reden is dat heel veel gewoon niet vegan zijn. Nu ga ik heel even in met wat fixing spray. Ik gebruik mijn Catrice Hydrating Spray. Catrice Cosmetics is compleet cruelty free, niet compleet vegan. Deze is wel vegan. Ik ga nu mijn ogen afmaken. Ik heb al een zwart oogpotloodje aangebracht in mijn onderste waterlijn. Ik heb een beetje gecheat, want daarvoor heb ik niks wat vegan is. Ik ga weer in dit paletje. En ik pak de twee kleuren die ik net heb gebruikt. De donkerroze en de zwarte matte. En die breng ik allebei aan op de onderste wimperrand. Oké, nu is de ooglook helemaal af. Ik heb ook een beetje mascara aangebracht op de onderste wimpers. Nou ga ik mijn gezicht bronzen. Als bronzer gebruik ik mijn MUA Bronze Perfection Bronzer. Echt een fijne bronzer is dit. Ik heb de kleur Golden Dunes, als ik het goed uitspreek. MUA is volledig cruelty free en volledig vegan. Dus een van de weinige betaalbare make-up merken die ook echt compleet 100% vegan is. Ik had by the way in de vegan make-up deel 1 video gezegd dat wanneer iets vegan is, is het ook automatisch cruelty free. Maar dat klopt helemaal niet. Iets is niet per se cruelty free als het vegan is. Dus dat wilde ik nog even ophelderen. Als blush gebruik ik deze losse poederblush van Bella Pierre in de kleur Amaretto. Die had ik gehad in een hoodiebox en ik vind hem echt heel fijn. Bella Pierre is compleet cruelty free, niet compleet vegan. Maar ze hebben een hele vegan lijst met al hun vegan make-up. En daar zit deze blush ook bij. Als blush gebruik ik deze Baked Blush van Elf Cosmetics. Elf Cosmetics is ook weer een van de zeldzame betaalbare make-up merken die zowel cruelty free is als 100% vegan. Voor de lippen gebruik ik deze matte liquid lipstick van de HEMA B-collectie. Hun B-collectie is compleet cruelty free en ook compleet vegan. Dus je hebt gewoon een complete vegan lijn gewoon hier bij de HEMA. Er staat alleen niet op welke kleur dit is. Heel vreemd dit. Maar ik zet het sowieso beneden in de beschrijving. Dit is gewoon een matte liquid lipstick en ik vind hem echt wel fijn. En dan als laatste nog wat setting spray. Ik gebruik hiervoor de Make Me Last Matte Setting Spray van de Kruidvat Collectie. De Kruidvat Collectie is ook compleet cruelty free en vegan.
Nou mensen, dit was dan de look. Wat vinden we ervan? Lekker weer een heftige look. Het is niet bepaald draagbaar, maar oké. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de video en nou ook weer een beetje op de hoogte zijn van alle vegan en cruelty-free make-up merken en producten. Zoals ik al ook zei in de intro, ik heb ook al een deel 1 gemaakt, dus ga die ook vooral bekijken om weer andere producten te zien en weer een hele andere look. Daar heb ik ook wel een beetje een leuke cut crease look gemaakt. Ik hoop dat iedereen heeft genoten van de video. Heb je genoten? Vergeet dan niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier nog 2 video's in beeld om te bekijken. En mijn hoofd hier om op te klikken om makkelijk te kunnen abonneren. En dan hoop ik jullie weer allemaal snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!